Nou, ik ben Henk Tichelaar en mijn passie is mijn schilderen. En zolang ik maar bezig ben met het schilderen, dan vier ik de hele omgeving. Ik kan een beetje mooi maken dat ik te luisteren weer in de zaal. Iedereen weer op voet. Nou, dat is niet dat ik voet ga. Je broek maar één hoorn. Ja, mijn hele rechterkant is uitvallen. Ik ga een hersenbloeding houden. Tretje in je lien. En nou red ik ze bij in hand alles. Van truckchauffeur naar kunstschilder. Dit is Henk Tichelaar. Henk is een bijzonder positieve man. Vroeger was hij truckchauffeur, maar door een hersenbloeding kon hij niet meer op zijn truck rijden. Henk is een echte doorzetter. Om een lang verhaal iets korter te maken, in de loop der jaren heeft hij een nieuw talent ontdekt, namelijk het schilderen. Momenteel neemt Henk deel aan onze dagbesteding in Stiens en hij schildert erop los. Ik vind zijn doorzettingsvermogen geweldig. En wat schilder je zo al? Alles wat ik leuk vind, want net als die foto uit die krant, die vond ik hartstikke mooi. Ik heb verschillende foto's gevonden, zoals deze. Maar hoofdzakelijk dan teken ik landschappen of beesten. Maar had ik jou zei, joh, hebben we echt weer een doel in het leven voor. Ja. Ja, wat mooie oors. Hier achter de geranium zitten, nee. Dat weet niks voor mij. Maar doet je nog achter het stuur zitten in een vrachtwagen? En je doel eer bedenken kind dat je schilder wordt zoen? Wie vakantie ben ik helemaal niet creatief. Het is echt sinds mijn hersenbloeding dat ik creatief geworden ben. Nu kwam Henk op een mooi idee en dat omarm ik altijd. Henk wil dit schilderij graag veilen, waarvan het geld naar Stichting Ambulancewens Nederland gaat. Het idee is om het schilderij te veilen op de eerste avond van de loting van het Scootjesielen in Grauw. Daar heeft Henk namelijk een hele tijd gewoond. Het duurt nog wel even voordat het Scootjesielen is, maar we willen het wel alvast bekendmaken. Henk hoopt op een groot bedrag, zodat hij heel veel mensen kan helpen om hun laatste wens nog in vervulling te kunnen laten gaan. Ik hoop je dat een heel soort geld opsmiet. Ja, er zijn genoeg mensen die het nodig hebben.